In deze video leggen we uit hoe je de tent op- en afbouwt. Dit zijn de onderdelen die je nodig hebt. Zoek een plek waar de ondergrond mooi vlak is. Gebruik een ondergrondzeil om de bodem van de tent schoon te houden en rol de tent uit. De basistent is voorzien van een vast grondzeil. Zet het grondzeil in deze volgorde vast met de grondpennen. Sla de grondpennen schuin de grond in. Zo blijft het grondzeil ook in gebruik goed vastzitten. Open de tentdeur en sla deze open naar achteren. Pak de blauw gemerkte nokstok en de beide rood gemerkte voormasten en zet ze in elkaar. Schuif de nokstok in de stoksleuven aan de bovenkant van de gevel. Breng ook de beide voormasten aan en voer de pennen door de nokogen in het dak. Plaats de onderkant van de voorstokken binnen de rand van het kuipzeil. Sla de deur weer naar voren. Trek met de luifellijnen de gevel overeind. Zet de beide luifellijnen vast. Plaats de beide luifelstokken onder de luifel. Met de stokplaatjes fixeer je de stokken op de juiste plaats. Plaats de A-stok achter in de tent. Breng deze stok in 2 delen naar binnen. Gebruik de schuine stokplaten om de druk te verdelen. Plaats de voetjes onder de voormasten. Plaats de regenkapjes op de stokpunten. Sluit de ritsen van de deur. Zet de scheerlijnen vast in de aangegeven volgorde. Span de scheerlijnen in het verlengde van de naad waar ze aan vastzitten. Span de tent nog 1 keer na om hem helemaal strak en plooivrij te zetten. Zo installeer je het opbergschort. Plaats de D-ring over de pen van de voormast. Bevestig de lusjes aan de binnenkant van de tent. Zet het opbergschort vast aan de voormast. Zo installeer je de zijschermen. Haal de spanning van de voorluifel. Plaats de ring van het zijscherm onder het nokoog van de voorluifel. Span de voorluifel weer aan. Span het zijscherm uit met rubberen ringen en haringen. Begin met het middelste bevestigingspunt. Maak nu eerst de hoeken vast en daarna de overige punten. Bevestig het bandje aan de D-ring van de tent. Zet de slikrand vast met grondpennen. Zo installeer je de varioluifel. Haal de spanning van de voorluifel.
Breng de D-ringen van de varioluifel aan op beide luifelstokken van de tent. Plaats de regenhoedjes op de varioluifel, maar onder de vaste luifel. Rits de varioluifel vast aan de voorluifel en aan de zijschermen. Span de scheerlijnen van de voorluifel weer aan. Voor de varioluifel zijn er 3 extra stokken. Zet de langste stok in het midden. Fixeer de stokken met de schuine stokplaatjes. Span de scheerlijn van de middelste luifelstok af. Bevestig de rubberen ringen aan de hoeken en sla de haringen in de grond. Plaats de 2 overige luifelstokken en span de scheerlijnen af. Span ook de overige scheerlijnen aan. De tent is nu helemaal klaar voor gebruik. Veel kampeerplezier! Deze aangesloten opstelling van de varioluifel geeft je maximale beschutting tegen wind en regen. We laten je hier een paar andere opstelmogelijkheden van de varioluifel zien. Deze opstelling is zeer geschikt bij weinig wind en veel zon. Hiermee creëer je extra schaduwruimte en ventilatie onder de luifel. Door 1 of 2 zijkanten op te rollen is er meer licht en zicht. Het is ook makkelijker om in en uit te lopen. Nu leggen we je uit hoe je de tent afbouwt. Borstel de tent af als de tent helemaal droog is. Verwijder de varioluifel en vouw deze op. Verwijder de beide zijschermen. Haal de scheerlijnen los, maar laat alleen de voorste 2 scheerlijnen nog even vastzitten. Verwijder de A-stok. Verwijder de luifelstokken. Maak de laatste scheerlijnen los en laat de gevel rustig op de tent terugvallen. Verwijder de blauwe nokstok en de beide voormasten. Sluit de ritsen van de deur. Verdeel het doek over het grondzeil. Laat het grondzeil zelf daarbij nog even vastzitten. Vouw vanuit de randen het doek naar binnen toe op. Leg de gevel als laatste netjes neer, zodat deze als laatste bovenop komt te liggen. Maak nu het grondzeil los. Vouw beide zijden naar het midden tot de breedte van de tentzak. Rol de tent op van achteren naar voren.
De pakriemen houden het geheel bij elkaar. De tent gaat in de tas, klaar voor een volgende vakantie. Bedankt voor het kijken. Heb je nog vragen? Neem dan gerust contact met ons op.